Waar nopra was het tijdig meer willig. Zoek hij spelen go bek aan de warrig gscheine jenem go heen. Zo echt zich weg zo'n te goed vlaag. Sa kidak gus me goedje gelis. Ni sin voem kollig die keuren, at ze hunje sin so se schie se skele. Sjoet, nach je hoe ze het kan ding. Zo hiet note. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Smaar, hè, nu? Dag, belechter, zo'n me goedje gedag.